Goedemiddag, het is weer tijd voor de boodschappen. Een lege krat. We hebben hier weer, even, Dennis gooi mijn gimpen naar beneden. Hier weer allerlei drinken en zo opgestapeld staan. Daar in het raam zit onze Guus. Even hierheen. We gaan beginnen. Een proteïnedrink voor Wessel. Oat barista en oat melk. Dat vindt Wessel lekker, ook in zijn koffie. Ik heb twee van die Ambipuur. Want Guus ruikt nogal. Heel gek genoeg Lulu niet. Maar Lulu dachten we nemen een andere hond dan een Berner. Want die Berners verharen zoveel. En er was al één overleden 2 jaar geleden. Maar Lulu overhaart meer dan die 2 Berners ooit samen hebben gedaan, zeg maar. Maar goed. Een pot pindakaas. Ik heb zwarmerkruiden, aardappelkruiden, kipkruiden en knoflookpoeder. 3 van die voor de hond. Wat zijn het? Worsten. 2 pakken wraps. Kookroom. 2 pakken eieren. Hierachter heb ik mellow cakes. Ik zag ze bij Jan Roos en toen dacht ik, wil ik wel een keer proeven. Rozijnenbollen, kaneel, koekjes, biscuitjes. Dit zijn van die Belvita koeken. Boter had ik al. Inlegkruisjes, shampoo en droog shampoo voor mij. Ik heb een kruidenkaarsje. Gnocchi. Daar ligt niks onder. Een aantal geraspte kaas. Hier heb ik 3 keer gehakt. Thee. Hierachter 4 appelmoes, witte boon, tomatensaus, champignonnetjes, even wel met mijn camera mee, ertjes, witte boon, tomatensaus, dit is geen witte boon, tomatensaus, dit is witte boon, tomatensaus. Dan heb ik hier dunne kipfilets om te snijden gewoon. En ik heb een quiche Lorraine, champignon en prei. Geitenkaas en spinazie voor Wessel. 2 pakjes van die dubbele pakjes spek. Hierachter uien. Dental sticks voor de doggies. Ik heb een groot pak oud Amsterdam. Ik heb 2 keer Beemster extra belegen. Ik heb 2 keer Beemster oud. Even zo misschien. Ik heb 2 keer Beemster belegen. En ik heb 2 keer Beemster extra oud. Ik heb tortilla's. Dan heb ik hier nog een quiche met rode paprika, courgette en tomaat. Hier heb ik Duitse biefstuk. Sausijsjes. Nog een keer gehakt. En zigeunersnitzels. Ik heb Alpro yoghurt. En dan hier kersen, vanille, mango. Natuurlijk daar beneden. En hier blauwe bessen. Dan heb ik hier een kleintje met proteïne voor Wessel, met blauwe bessen en met aardbei, denk ik. Ik heb ook zo'n aardbei lurkzakje voor hem. Ja, ik weet niet hoe het heet. En ik heb daar nog een aardbei yoghurt. Dan heb ik daarachter mayonaise. 2 keer salade, 1 keer huzaren en daaronder staat koolsla. 4 blikken soep, 2 keer een champignon, daaronder een ui. En volgens mij goulash. En tomatensoep. 2 keer pasta saus. Ik moet even denken. Hierachter staat Alpro chocolademousse. Een boter. Mango stukjes. Meloenstukjes. Het waren toch 3? Nou, weet ik niet. Raspatat, want dat vind ik lekker. 2 keer koelbest ontbijtdrank voor Dennis. Mashed potatoes voor de vriezer. Hier heb ik dan 6 keer, want de andere 2 liggen hier. Kip. En 2 zakken soep. Hierachter staat nog chocola en cake. Dat had Dennis bij de Lidl gekocht. Maar dat is het voor vandaag. Hier gaan we weer helemaal mee doen. Het is iets meer voor Wessel. Ik heb in de vriezer, even kijken hier, in de vriezer, niet meer zoveel. Want Wessel is veel thuis geweest.
Maar Wesse gaat nu weer 2 weken naar België. Tenminste, in het weekend is hij natuurlijk wel thuis. En daarna gaat hij stage lopen in Amsterdam. Dus dan is hij thuis verder de rest van het schooljaar. Dus ja, dat zien we dan wel weer in april. Dit was hem voor vandaag. Hartstikke leuk dat jullie keken. Dankjewel. Doei.